Hallo. Goedendag. Goedendag. Ziet gij kapper Frans? Dat klopt helemaal. Hallo. Hallo Bas van der Zwaan. Goedemiddag. L1 programma onderweg. Ah, oké. Ja, we vonden dat wel apart dat er een herenkapper gewoon... Ja, het is niet echt een zaak, het is de woonzee. Nee, ik woon hier zelf niet. Oh, Dat is wel mijn eldere koers. Ja. dat maakt het nog leuker. Ja, mijn broer woont hier, dus ja. En daar sticht dan de zaak. Ja, ik spiensde net even door het remke. Kom binnen. Zelfs een moment vastgepakt met is geen klant. Ja, is dat zeldzaam? Ja, de laatste niet wel, ja. Ik doe ik. Ja, ja. Maar wieso? Ben je er van een andere boeg gaan groeien of zo als kapper? Nou, ik heb wel een beetje meegeleefd op het succes van de mannen van Schoren bijvoorbeeld. Ja, dus... Dan hebben we het over de mannen met de paarden en... Ja, dat is wel Maar- helemaal happy, ja. Hoe lang duist je erover om zo'n kapsalon bijeen te krijgen? Kijk maar eens op mijn diploma, dan werd ze een beetje. Franciscus Hendrikus Johannes, Ja, helemaal. 87. Toen heb ik mijn papieren gehaald, ja. Ja. Ja, En wat is dit dan? het is de vergunning van mijn vader. Dat heb ik van mijn vader overgenomen. Dus, ja. Dit was ook kapper. Ja. Oh, Ja, dat is niet gans authentiek. Ja. Dus- De kaptofel is niet gans authentiek. dus Ja. Patte had je vroeger al zijn kapsalon. Ja. En wat knipte die? Was hij ook hier een kapper? Ja, alleen hier een kapper. Ja. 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 En waarom is Stik besloten om ook alleen maar hier te knippen? Ja, god. Ik was de jongste en ik was de laatste die een geuvel moest nemen. En toen uiteindelijk een beetje rebels, dat zal. En toen uiteindelijk heb ik ook besloten van werkeloos doen. Ja, toen een vriend van de broer van een vriend van mij heeft gezegd van ja, als ik een spreid bedje toe zou neem ze de toes niet durven. Ja, ik zei, ik ben geen kapper, ik wil geen ondernemer zien. Hij heeft me gewoon een keer meegenomen naar de kapperschool in Eindhoven en toen heb ik erin te schrijven. Zo is dat gekomen eigenlijk, ja. Ja. Dus het is wel degelijk een ambacht wat ze kan leren. Wat is het talent dat ze mee moest nemen? Wat is het talent? Ja, dat moest je heel precies zien. Dat was met mensen omkennen gewoon. Dat vind ik een van de mooiste dingen eigenlijk. Die lekker kwatsen en ja. Je zit dus zoals mij een biertje te drinken, dat zo. Dus dat Hier in de salon? Ja, dat Ja. ken je allemaal. Ja, en ik ben muzikant erbij, dus het wilde op die een keer een gitaar erbij gepakt. Ja, dat is gegroeid allemaal. Hè. Dat is niet in één keer boom gekomen, maar dat is allemaal gegroeid. Maar het kappersvak op zich, ja, ik vind het heerlijk om met mijn senioren strak koffie te maken en dat ze tevreden doet gewoon. Ja. Hoeveel mensen komen er uit in Klandizie ook uit de dorp, uit Bree? Dat waren eerst alleen maar goed dorp en de laatste jaren is dat, ja, ik denk 34% boetendorp. Heel veel boetendorp. Dus mensen die me ontdekt hebben en ja, ganse vriendenclubs zie je dat ik er met z'n vieven zitten. Meer ga ik niet, hè. Ja, daar zijn 3 stilkes Ja. en door nog één, hè? Nou, serieus, dan zit hij gewoon een gans gezin, zit hij bij wie van spreken te wachten tot ze allemaal geknipt zien. Ja, een mooie vrouw komt op bijvoorbeeld een gezin uit, die komen uit midden Limburg, die hebben in Bree gewoond. Die hebben me gewoon aangegooid als kapper, komt uit Meer, meen ik. Ja. Zuster in de buurt. Ja, een mooie vrouw zitten die om 9 uur, zitten die met vader van 2 zoons, zitten die hier gezellig. Dat is apart. Ja, dat is echt kei leuk. En dat zie ik wel als een verdienste eigenlijk. Ja. Ja. Is het ook een beetje een soort, ja, moet ik zeggen, deestol of deestol, een soort van biechtstol. Dat Ja, is van, ik ben hier in contact met mensen, maar Ja, daar zeker. komen er van alles op te gaven. Je kunt van alles op te gaan. Het is, het is mij ook in een dag, dan komen er heel veel bekentenissen. Het hangt in de lucht, dat zal mensen die gescheiden zien en allerlei verhalen en ziektes en noem maar op. Ja. Ja, zeker. Dat is het leuke van het vak. En dat moet ik ook een beetje liggen. Is dat ook altijd leuk? Dat is eerst van, er komt van alles op de gaaf. Dat is soms ook links van, vertel het mij alsjeblieft niet. Ja, dat kan ook veel. Ja.
Dat kunnen we ook veel, jazeker. Ja. Wat thuis in zo'n geval? Toch luisteren? Luisteren en hopen dat er op dat moment niet meer binnenkomt. Want ik heb ook wel eens mensen met vreemde ideeën in de store gehad en heel weinig uur. Maar je onthult ze dan, dus dat wil zeggen dat het heel weinig uur komt. Maar dan hopen ze dan, dat ze niet in discussie gaan met degene die dan binnenkomt. Dat is wel, maar ook dat levert leuke dingen op. Ja, zeker. Ja. Wat grappig dat ze even is trouwens. Ja, het blijft toch apart, maar dat schijnt dus al heel lang te zien. Zo, dat hij een kapper is, maar dan reist hij langs en dan is juist dat beurtje. Maar ja, dat verwacht je het niet. Want normaal gesproken verwacht ze een winkelachtige zaak. Ja, ja. Ja, we zitten, mijn vader Kima is officieel in de oorlog begonnen, in 1942. Ja, dus Vertelde papa al eens over zijn werk? Jawel. Met name hoe het begonnen is, want papa, ik heb een hele mooie vader. Een ooie? Een hele mooie vader, ja. Dat was toen ik geboren word, was pas al 50. Oh. Dus dus papa is al 34 jaar dood. Dus je kent ze nog wel. Ja, hoe lang dat er al geleden is. Ja. Maar vooral die verhalen, hoe te begint hij het vertelde heel Hoe begint hij het? Ja, in de oorlog begonnen. Terwijl hij werkte bij Apeldoorn in Blierik, een Duitse kapper. In de oorlog moest hij onderduiken. En toen mijn vader moest toen die zaken weer vernemen. Ja, en je kunt zich voorstellen dat in zijn deur kan brei. Toen duizenden inwoners of zoiets. Ja, dat het een tweestrijd was van overleven en die mensen hadden geen keus toen. Ja, want papa moest de zaken overnemen van een Duitser eigenlijk. Ja, die gans geneutraliseerd was. Maar ja. Dat is er nog van, dat stukje. Ja. Dat is nog echt hoe pap zien en tiet. Dat is nog van de kapper uit Duitsland, ja. Oh, dat is van de Apeldoorn geweest? Ja. Daar heb ik er toen nog een van gestolen. Ja. Wat is er van die man geworden dan? Dat weet ik niet. Nee, er zijn ook heel veel verhalen verloren gegaan, zoals huurders. Ja. Hoeveel authentieke spullen uit pap zien, bijvoorbeeld de radio? De radio lijkt wel heel veel op TV toe, zei je storen, maar dat is exacte replica. Maar dat is niet de originele. Maar ja, deze is ook van 53 en de radio is van 59. Dat heb ik allemaal later aangeschaft. Maar ja, dat is allemaal zo gegroeid. Er is natuurlijk een gans netwerk opgebouwd aan mensen die die dingen aanleveren. En mensen die, heel veel klanten kregen ook spullen. Dat is echt ongelooflijk. Scheerkistjes zien, verschillende kistjes weet ik van klanten heb ik gekregen. Van opa geweest, wat zo, en dan, ik ben Frans van de kapper inbreed, zeggen ze. Breng me een Franske uit, zo had ik de eerste blie mee. Deze bijvoorbeeld, de originele mensen van mijn vader na. Deze niet. Dit zijn de originele mensen. Die had pap nog gebroek? Ja, die heeft mijn vader nog gebroekt, ja. En die gebroek zich ook? Die gebroek ook, ja. Voor de baard? Ja. Moest toch een vaste hand hebben, Frans? Zeker. Oh, schitterend. Ja, zo weer is het gemaakt. Een vakwerk, hè. Dus, ja. En ik zocht toch ook, dat is ook een riem om ze even de stoel? Ja, nee, dat is deze meer, hè. Zo even die sleep. Over de rug. Over de rug. Over de rug. En wie lang moesten ze dat doen voordat het goed scherp is? Dat moesten we wel even doen en dan in de zoveel tijd moesten ze over de stein scherp maken. Ja. Maar ja, helaas is daar niet altijd tijd voor. Dus het gemak dient de mens en het pakt er zo'n einde met zijn mesje in. Dus, maar die zijn ook, daar durft ook niet eruit met scheren. Ja. Maar dan krijg je dus ook mensen in de stoel met echt van die woeste baarden tegenwoordig? Ja. Ik heb ze er vandaag een paar gemist, dus... Tomme. Ja. Misschien dat er... Moet ik even een boek kijken hoe laat dat er weer aan de kant? Moet ik hier even naar achter? De werkt alleen op aanspraak? Ja. Ja? Ja. Moment, heel klein mee. Ja, het boek, ja. Het is toch wel... Het ademt nog de sfeer van vroeger. Wie pap dan hier geknipt heeft.
wie ambachten nog overgaan van vader op zoen. Ja, Rudy is zich ten baard ook een kinder laten doen, joh. Ja, kan allemaal. En volgens mij is, ik weet niet of ze dat gezien, dat is Frans zelf, geloof ik, toch? Dat ben ze zelf, hè? Ja, dat ben ik zelf. Ja. Ja. Dus ik ben de tand tegen geweest in de ganse fotoreportage van mij gemaakt. Ja. Ja, maar trouwens, voordat ze het boek open gaan slaan, dan ga je het straks even over muziek, hè? Ja. Wat is die de muziek dan? Wat is mijn muziek? Ik speel nog in 2 bands. En ik ben opgegroeid met Neil Young en ja, de oude meuk, Santana, nummer Eric Clapton. Dat zien we wel een beetje mijn mannen. Pak hem er eens bij. Pak hem er eens bij. Heel even. Ja. Frans. Verros. Ja, oké. Vooruit. Wat wil ze huren? Verras ons maar. Kijk toch, in de stoel. Mocht je de radio even goed zetten? Ja, hoe doe ik dat? Linkerknopje. Oké. Op de stoel van Kappel Apeldoorn moet een oorlog. Ja, precies. Eigen compositie. Ja, lot gewoon. Zingen duizend niet? Nee. Achtergrond wel een beetje. Beetje achtergrond wel. En die band ook in speel Harvest Moon. Dat is een nummer van Neil Young natuurlijk. Ja. Dat zingt wel. Ja, ik zing wel mee, maar ik ga hem niet zingen. Nee. Wat hersen een leuke plek heeft, Frans. Ja, dat vind ik zelf ook. Het is te gek. Ja, dankjewel. Dit is die biotoop. Dat is mijn hoeskamer. Hier gewoon heel veel verhalen in en uit. Ja. En ja, het is echt een prachtig stukje nostalgie. Ja, dankjewel. Is er nog straks iemand die dit voortzet als stichter een keer mee op ons? Ik heb 3 kinders, maar die zien dat alle 3 niet zitten. Nee. Ik denk het niet. En de jongste is een dochter, ja, dan zou dat allemaal biersterren moeten weten. Daar is er misschien nog stiekem over. Ja, maar ik ben niet zo, als het zo is, dan is het zo. Dat zal, ja.